Het op zijn plak hiesten van de 22 meter lange bregen is stiegen secuur werk. De nieuwe Oosterpoortsbregen komt in het plak van een daam. Voor de uitvoerders is het een hele operatie. Het dreigste wie on deze kleuze wie de Lietse oppervlakte wat we hebben, zeg maar, waarin het alles gebeuren moet. Je zit in de binnenstad van Frinsje, dus het is al je Lietse stretches en je moet gewoon grote kraanbroeken. Dus dat weer het dreigste even omdat iemand wordt te puzzelen, zeg maar dat is goed slagen. Het is voor de omwenners al een dagendwordend spektakel. Het op zijn plak brengen van de maar liefst 88 ton wegende bregen. Ja, heel spannend, heel spannend. Het alle volgen, dag om dag. En het is uniek wat er nou gebeurt. En dan al die maatregelen die troffen binnen om dat net te voorkomen dat het fout gaat en goed gaat. En al die mensen hier in de steden, dat is uniek. Het is de bedoeling dat het verkeer eind deze maanden over de nieuwe Oosterpoortsbreg in Frinsje heen kan.